unboxing. Zo'n ding van mijn broer. Ik weet niet. Ik speel Minecraft. Misschien is dat een test van Minecraft. Oké. Openen. Het is klein, dus... Eerste ding. Zoiets. Hé, wacht, kijk. Nice. Oké. Ik ga moeten een track doen. Oeh, gevallen. Dat die film langer gaat duren. Gewoon zo. Niet gelukt. Tweede. Ja, gelukt, oké. Dat. Derde. Dus dat. Iemand die in de comment gaat typen: ik vind je leuk en ga liken en abonneren, krijgt dat map. Achterkant was ergens en ja, Wegener. Was ergens een Wegener. Nee, wacht. Nee, in de park. Hier. Jullie weten niet waar ik woon. Maar in Schoolstraat 45 is een park. En daar is een schat. En derde. Huis. Huis betekent. Nice. Maar iets nog in. Maar in 1 seconde ga ik terugzien. Terug. En wat hebben we hier? Ik heb hier 2 skateboards. Maar ik ga niet... Eén ding moet ik toch maken. Maar wat moeten we dan? Ik heb nog een skateboard. En die wiel. My gosh. Oké, dat was alles voor vandaag. Wat was... Nee, wacht. Klein ding. Ik ga dat proberen in, maar ik ga dat niet zo doen, want dat letterlijk niet zo goed. Oh, ik heb het. Ah, hier zo. Kijk, hier. Zie je dat? Hier. Oké, dus dat hier moet ik doen dan. Zo en dat gewoon zo. Ja. Hey, kan je met die trekken doen? Oh. Ja, denk ik. Ja, dan lijkt de skateboard voor mij, dus ik ga dat hier eigenlijk laten. En de map ook in. Dit ook in. En skateboard ook erin.
ga dat hier gewoon laten. Hier is wieltje. Dus. En ook dat ding hier. En. Oké. Doei!